What's the most painful thing that's ever happened to you? Mijn pa had weggehardloop manko. Terwijl ik kleiner was het manko. Als ik zo vandaag is op straat manko. Ik kijk van mijn eigen dang manko. En bij die huizen kan mij niks zien. Dus ik kom. Ja, ik hoor en dan ik maar naar zijn kaplikken te manko. Waar ik iets kan krijgen. En hij is hoe ik was manko. Waarom tot je pa gegaan? Mijn pa is een ander land en manko. Van een goala sila. Kasi pa yun na iba't abat evon man kama. Kumiste ik na yun man. Yeah. Igita siya statue ga bede is. Apa waliba may. Okay? Apa ay sorry ba may ni man kalay. Ay ni ba may patig ni wada reti. Tazuko ikumana sa couple ka tumak. Ik iets zo kry. En ze krijgen niet abri aisi. Silik ka ni man ka. Wat is je naam? Mijn naam is Lokito, Lauw man ka. En hoe oud is jij? 17 jaar.